Fijn, zo'n verlenging van het verbod op staalslakken, zeggen ze hier. Maar eigenlijk moet er een totaalverbod komen. Wij willen de rommel niet meer, ongeacht wat eruit komt uit het onderzoek. En verder in deze uitzending. De hangcultuurmosselen zijn boven en hij won een internationale kunstprijs. Goedenavond. We beginnen met de rechtszaak die de Zeeuwse scholen aanspande om de zogeheten treinproef tegen te houden. De proef op het spoor waardoor 4 maanden lang geen treinen rijden tussen Vlissingen en Goes. De scholen hebben verloren. De scholen hebben grote bezwaren tegen de treinproef. Ze vrezen voor lange vertragingen en het wegblijven van studenten op de Zeeuwse opleidingen. En daarom starten ze een juridische procedure. Maar de rechter gaat niet mee in de bezwaren van de scholen. En dat is een teleurstelling voor hen. Niet zozeer voor mij of voor de docenten zelf. Weet je, we kunnen een fiets pakken of we gaan op zoek naar alternatieven. Maar met name voor die kwetsbare student, die kwetsbare reiziger die echt afhankelijk is van het openbaar vervoer. Daar zit voor mij echt de pijn dat ik denk van, daar moeten we echt voor zorgen dat die goed op de juiste plek kan komen. Deze week gaan de scholen met elkaar in gesprek over hoe het nu verder moet. Dus wij gaan ook echt kijken van wat kunnen we nog doen. Wij moeten ons echt gaan bezinnen op vervolgstappen. Wij willen dat we echt overtuigd gaan worden van dat alternatieve vervoer. Dat moet goed zijn. Ze hebben nog even de tijd. De treinproef staat gepland in 2029. Ja, en dan de reacties van degenen die er voornamelijk de dupe van zullen zijn. De scholieren die per trein reizen. Ja, ik vind het een beetje onpraktisch, want er zijn gewoon leerlingen die hier zo naar school gaan. Of die vanaf hier buiten Zeeland naar school gaan. En het is niet zo handig dat er dan geen treinen rijden. Ik vind het echt niet leuk. Ik bedoel, bijvoorbeeld als je kijkt naar Utrecht, hoeveel sporen hun hebben. En heb je hier eentje waar je van dan naar de Randstad kan. Dan is direct al je connectie zeg maar weg. Misschien dat ze dan op kunnen lossen door meer bussen te laten rijden. Maar ik vind het inderdaad wel een beetje apart dat het hier is en niet ergens anders. Want ja, sowieso wel handig als hier de treinen blijven rijden. Want in Zeeland kun je niet makkelijk ergens anders naartoe bijvoorbeeld. En ook als je geen rijbewijs hebt, dan ja, voor de studenten is dat inderdaad lastig. De Tweede Kamer is Zeeland te hulp geschoten in de strijd tegen staalslakken in de Zeeuwse wateren. Gisteren werd een motie aangenomen waarin staat dat de staalslakken pas weer gebruikt mogen worden wanneer onderzoek aantoont dat ze geen gevaar opleveren voor mens en milieu. En daarmee neemt Den Haag een wens over van Zeeuwse politici. Genoeg is genoeg in dit opzicht. We willen die rommel niet meer in onze Zeeuwse wateren. En die rommel zijn staalslakken. Restproduct van de fabrieken van Tata Steel die ideaal leken voor hergebruik als bouwmateriaal. Tot steeds minder duidelijk werd of dat gebruik wel veilig was. Onderzoeken wezen uit dat er uit de slakken allerlei vervuiling kan komen wanneer ze met water in aanraking komen. En laten die slakken nou in grote hoeveelheden in onder andere de Oosterschelde gestort zijn. Daarnaast zijn er waarnemingen van vissers en duikers die helaas geen positief beeld laten zien in bijvoorbeeld de Oosterschelde. De visserij- en milieuorganisaties maken zich terecht grote zorgen. Er worden al veel jaren lang hele grote hoeveelheden staalslakken gestort in de Oosterschelde. En we denken dat dat in een gebied waar ook voedselproductie zoals mosselen plaatsvindt, dat dat geen goed idee is. Provinciale staten lieten eensgezind weten aan Den Haag dat verder gebruik van staalslakken in Zeeuwse wateren niet meer gewenst was. Over een verbod op staalslakken in Zeeuwse wateren. Motie nummer 1. 36 stemmen uitgebracht, 36 stemmen voor, 0 stemmen tegen. De motie is aangenomen met een Koreaanse meerderheid. Maar het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat wil niet echt meebewegen, want het gebruik van staalslakken door Rijkswaterstaat lost een paar problemen op. Tata Steel raakt van haar afval af en Rijkswaterstaat heeft goedkoop bouwmateriaal. Maar in Den Haag klonken de Zeeuwse zorgen wel degelijk door. En werd gisteren een motie van BBB en Partij voor de Dieren aangenomen. Over het verbod op het storten en toepassen van staalslakken in Zeeuwse wateren handhaven totdat is aangetoond dat toepassing hiervan veilig is. Aangenomen. Ik ben heel blij dat deze motie aangenomen is. We hebben er hard voor gewerkt om te zorgen dat het duidelijk is dat Zeeland het beschermen waard is. En volgens mij wordt daar nu geluid aan gegeven. De eerste reactie is dat dat een eerste goede stap in de goede richting is.
Alleen onze motie die hier in de Zeeuwse Staten unaniem is aangenomen, die was veel breder. Namelijk dat we gezegd hebben, we willen gewoon een totaalverbod. Het moet klaar zijn met die rommel. Het is heel fijn dat in ieder geval de Kamer nu gezegd heeft dat in ieder geval het huidige verbod verlengd moet worden totdat er onderzoeksresultaten bekend zijn. Nou, dat is een eerste stap in de goede richting. Nu de motie is aangenomen, kan dat gevolgen hebben voor projecten van Rijkswaterstaat in de Ooster- en Westerschelde die volgend jaar op de rol staan. En waar dus mogelijk staalslakken gebruikt gaan worden. Wat ik verwacht als zij naar andere materialen moeten kijken en wat ik van begrepen heb, zijn die er ook. En hoeven wij niet per se met het afval van staalslakken dit probleem op te lossen. Voor Rijkswaterstaat betekent dat ietsje duurder wordt. En toen wij een paar jaar geleden de staatssecretaris hier op bezoek hadden, toen heeft ze becijferd dat het ongeveer 10% meer kost zou zijn. Rijkswaterstaat laat weten dat er nu eerst met het ministerie moet worden overlegd wat de gevolgen van de motie zijn voor de geplande werkzaamheden. De opening vandaag van het hangcultuur-mosselseizoen. Die zijn er altijd weken eerder dan de gewone bodemmosselen. Een hangmossel, die groeit aan touwen en de bovenste waterkolom. En dat is uiteindelijk het grote voordeel, zeg maar, dus dat ze eerder rijp zijn. Doordat er eerder een voedselaanbod is door direct zonlicht. Aan alle boeien die je hier om mij heen ziet op de Oosterschelde hangen netten. En de hangmossels nestelen zich aan die netten vast. Door het zachte voorjaar kunnen ze nu al geoogst worden. Uitzonderlijk vroeg, door mooi weer, zeg maar. Een hangmossel krijgt veel meer zon dus dan een bodemmossel en daardoor smaakt hij ook anders. Ja, de vleesstructuur, zeg maar, die van de hangcultuurmossel die is zachter en van de bodem die is wat ruwer, zeg maar. Dat verschil komt volgens Jacco de smaak ten goede. En dat moest onze verslaggever Pim natuurlijk even testen. Ik moet eerlijk bekennen dat ik in mijn leven niet heel veel mosselen heb gegeten. Ja, voor de opening van het hangmosselseizoen moet ik er natuurlijk wel eentje proeven. Dus daar gaan we. Ja, niet slecht. Gewoon hartstikke lekker. Bij Galerie De Kaai in Goes is het momenteel dubbel feest. Het atelier voor kunstenaars met een beperking bestaat 30 jaar. En één van de kunstenaars verovert de kunstwereld. Karhang Mui uit Capelle won een internationale prijs met zijn tekeningen. Volgende week gaat hij naar Tokio om de prijs in ontvangst te nemen. Wie Galerie De Kaai in Goes binnenloopt, moet even zoeken naar Karhang. Want op de eerste verdieping in een kamertje alleen werkt hij in stilte aan zijn nieuwste tekening. Streep na streep vult hij het papier met eindeloze patronen. Net zolang tot het werk voor hem afvoelt. Met kleine bewegingen bouwt hij zijn tekeningen laag voor laag op. Hoe langer je ernaar kijkt, hoe meer details er zichtbaar worden. Hij is heel precies, nauwkeurig, ja, en dan heel erg in zichzelf. Dat hoort wel een beetje bij zijn autistische spectrum waar hij in zit. Hij kan wel praten, maar dat doet hij hier heel weinig. Hier gaat het over het werk. Karhang woont in Capelle en werkt al jaren bij Galerie De Kaai. Daar ontwikkelde hij zich stap voor stap tot een kunstenaar met een heel eigen stijl. Toen Karhang hier binnenkwam, kwam hij binnen en had hij werk meegenomen wat hij hier in eerste instantie had gemaakt vroeger thuis. Nou ja, dat is dus dit. Dan kan je wel zien dat het van een heel ander kaliber is. Karhangs werk werd al snel opgemerkt. Het resulteert nu in het winnen van de Harold Bonney Art Prize 2026 in Japan. Een prestigieuze kunstprijs met meer dan 3000 inzendingen van over heel de wereld. We dachten eerst, ze zijn wel erg geïnteresseerd. En toen realiseerden we ons later dat hij gewoon dé prijs heeft gewonnen. En dat betekent gewoon wel heel veel eer. Ja, het zegt wel dat het werk ook heel erg goed is. Zelf is Karhang nauwelijks bezig met alle aandacht rondom deze prijs. Hij reist volgende week wel af naar Tokio om de prijs in ontvangst te nemen. Maar dat komt vooral omdat hij de stad nog niet kent. Ja, ik vind het altijd heerlijk relativerend. Want ja, wij of andere kunstenaars doen soms ook wel heel gewichtig over dit soort dingen. En hij doet het gewoon. Voor De Kaai is het opnieuw een bevestiging van een aanpak die al jaren werkt. Dit is Bart zijn werk, hè? Bart, vertel. Feiten, ja. Kunstenaars krijgen hier geen standaard begeleiding, maar een plek die bij hen past. Voor de een betekent dat juist een plek in het drukke atelier beneden. De ander werkt liever boven in volledige stilte.
En we zijn nooit bezig met wat voor een beperking of handicap er ook is. Het maakt ook niet uit. Het talent de juiste aandacht geven. Dat levert steeds vaker erkenning op ver buiten Goes. Want terwijl beneden het atelier doorgaat zoals altijd, groeit boven in stilte opnieuw een tekening van Karhang. Lijn voor lijn. Misschien wel het volgende werk dat straks ergens anders in de wereld aan een muur hangt. De dag begon met zware bewolking en verspreid wat buien. Maar 's middags werd het een stuk zonniger. Het werd 17 graden. Morgen blijft het droog, dat is al even geleden. Zon en wolken wisselen elkaar af en het wordt 20 à 22 graden. Overmorgen wordt het zelfs op veel plaatsen 26 graden. Ja, vorige week was het nog 9 graden. Het is hollen of stilstaan met die temperaturen. Hoe dan ook, we zijn aan het einde van deze Zeeland Nu. Heel graag tot morgen. Fijne avond.